de double takes. Kun je dat goed zo? Ja. Ah, ja, ja. Goed, hè? Snap je? Zo twee keer kijken. Zo, is dat nu hier ook? Maar ik kan dat ook vijf keer. Moet ik het een keer doen? Goed, ja. Dat was niet goed. Echt. Dat is uit in de winkel. Ja, je bent single, hè? Ik ben single, ja. Ja. Maar stel dat je nu een relatie zou hebben, wat zou voor je dan... Weinig breekpunten. Ja. Weinig? Ik denk dat ik zou denken, yes, niet meer single. Ja, bedrog, boah, dat gaat voor mij. Nico Peens, laat maar komen. Nee, daar zitten we bij het breekpunt, denk ik. Ja. Allee, maar doe dan een oproep. Maar nee, maar ik ben single, dus ik vrees dat ik... Allee, als het aankomt, ben ik zeer kieskeurig. Hè, maar allee, ik wil geen breekpunten op voorhand definiëren. Mogen mensen iets twitteren die zitten, ja of nee? Ja. Oké, okay, hashtag ik wil Van Impen. Voilà. Astrid heeft ooit een keer verteld dat ze op mijn crush had. Klopt, ja. Mijn favoriete one-night stand ben jij. Heeft ze in humor gezegd? Ja, dat heeft ze mezelf ook al... Zelf ook al gezegd. Heeft ze mijn nummer of... Oh. Ja, Neem mij mee naar boven. Laat mij alle hoeken van de kamer zien. Ik vind u fantastisch. Ik vind u zo gekskes dat ik u toch... James, een beetje rustiger straks is er... Reputatie helemaal kapot. Ben je al zo weg van die room? Ja. Toen, ja? Ja, zoals de eerste. Ja, ik vergeet gewoon die beelden niet meer van die reclamespot. Dat is, als ik die room zie, dan zie ik altijd zijn body. Mm. Dat was eigenlijk ongelooflijk. Ik weet niet of jullie het hebben gezien, ook, de reclamespot. Ja, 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 ja. Ja. Dus als het niet meer lukt, dan kun je gewoon kijken. Alsjeblieft. En in deze. Fantastisch, hè? Ja. James, je kent Kim. Ja, je kent haar goed, hè, denk ik. Ja, heel goed. Ze is echt een heel goede vriendin van mij. Ja. En haar man ook. Het is een fantastisch koppel. Een heel schattig zoontje, een Jack. Ja. En nog een ander kind. Oh shit, ben de naam vergeten van het andere kind. Oh my god, James. Wacht, niet zeggen. Wacht, allee. Jack, hey, hoe is mijn zusje? Allee? Allee, dat kan u toch niet? Stella! Stella, ja, Stella. Ja, dat is goed. Ja. En haar man is jouw coach, hè? Ja. Dus die zorgt ervoor dat jij er fantastisch uitziet. Heb je dat gehoord? Ja. Dat was iemand die heel luid begon te lachen. Ja, ja, ja. Oh nee, ik doe aan sport, dat zeg. Ja, natuurlijk. Ja. Ik doe aan sport en hij traint mij, dus hè, ja. Je staat nu al een paar maanden op technische werkloosheid, door de COVID. Supermarkt. Hebben jullie wel eens iets gestolen in de supermarkt? Ik denk zo een keer zo een sportlife of zo van die chiques aan de kassa. Omdat het dan ziet, zien ze het of niet. Zo, ken je dat? Als je zo... Dan zeiden de vrienden zo vroeger van op school zo van, allee, kom, pak iets. Dan zei ik, nee man, ik durf dat niet. En dan wacht ik tot wanneer ik die mensen... En dan pakte ik dat zo, ken je dat? Dat was niet goed, echt. Dan zo uit in de winkel. Let je jullie op de calorieën? Ik doe aan intermittent fasting. Ja. Maar ik snap dat niet. Dat heeft zo'n hele coole titel, maar ik wil dat zeggen, eet een keer wat minder. Dat is eigenlijk... Maar dat is goed, wij eten veel te veel, toch? Ja. Ik kan nooit, ik heb nog nooit, en dat meen ik echt waar, ik heb nog nooit te veel gegeten. Ja, maar ik heb nog nooit gezegd van, ah, oh, nu gaat het echt niet meer. Welke sport is dat, Schaken. Ella? Schaken, inderdaad. Wauw. Nee. Dat is wel zeer goed. Nee, maar ik ging nog een tip geven, maar het was zelfs niet nodig. Allee, doe een keer een tip. Ja, de tip was gewoon... Het is goed dat hij hem niet hebt gegeven. Nee, ik beelde een paard uit en een loper. Hè. Ja, ja, dat was duidelijk. Nee, Magnus Carlsen. Goed, was dat goed of niet? Dat is heel goed. Amai, dat is echt goed. Ik moet er van iets te liggen. Amai, ik hoor. Wat jij doet. Maar James, ja. Nee, het gaat niet. Zou je het kunnen, James? Ja. Oh! Dat is niet schreeuwen. Is wel goed. Hè? Dat was toch snel. Zo'n paard dat verschiet. Ja. Nee, maar Ella heeft bij ons op een boot echt een acteerprestatie geleverd toen hij die een award zo ontving. Ja. Dat was ongelooflijk.
Doe een keer je beste schreeuwen. Je kunt dat. Kom aan. Maar wacht, maar gewoon schreeuwen. Allee, zo... Wat is het? Verschieten. Verschieten. Geschikt. U een ongeluk. Ja. Ah, verschieten. Ja. Wat, hè? 38 aflevering De Slimste Mens. Goed! Oh my god. Ik denk dat het Stefan af en toe kort moet houden. Twee huis. Stefan, goh, kijk, af en toe kort moet houden. Ja. Af en toe zeggen, het is nu gedaan. Doe jij dat, hè? Ja, ik ga dat proberen. Ik ga mijn best doen. Ja, is heel goed. Heb jij een trouwring? Het is nu gedaan. Komt goed. Ah, dat is precies die non van in de derde kleuterklas. Hey, dan. Oh, dat doet mij denken aan die non van in de derde kleuterklas. Dat is aan u, Erik. Oh, wacht, ja, nee, ik moet eerst de jury nog officieel voorstellen. Moet je dat nog? Ik heb ook wel eens geplast in een combi. Je plast in een combi? Ja, en ja. Dat is op maar €80 boete. Terwijl dat als je buiten plast, dat 150 is. Dus ik snap dat. Ik heb dan zeg dat niet, of iedereen plast nu in een combi. Ja, maar ja, een kleine tip naar de mensen thuis. Kakken is 200. Ik heb een hele combi voorgeschreven. 200 euro. Geen zever. Ik had goesting om te kakken op de combi. Het is goesting om te kakken op de combi. Het is goesting om te kakken op de combi. Het is goesting om te kakken op de combi. Hoe lang zit je al binnen, joh? Ik had er niet meer wel. Ja, dus... crimineels gedaan. Nee, niks van dit. Niks van dat alles. Nee. Stel je voor dat je dan nu zegt, ik heb iets gekakt in een combi. Dat zou zo niet bij je passen. Dat zou zo geweldig zijn. Ja, dat is... Kunnen we dat niet gewoon zeggen? Dan knippen we dat ertussen. Allee, stel de vraag een keer opnieuw. Ja. Sorry dat ik stoor, maar ik hier even kakken in de combi? Ja. Dat jij dat zo vraagt. Sorry, we hebben het heel druk, hè, met al die controles van de quarantaine, voor de covid-maatregelen. Mag ik hier even kakken in de combi? Dat zou goed zijn. Je weet dat ik zo ben van sport, maar ik kak ook graag in een combi. Bang van water? Ja, ik weet niet. Sorry. Nee. Ik ben bang van glijbanen. Ah ja, oké. Okay. Ik kom altijd vast te zitten in zo'n bus. Dat is zo de eeuwige schrik. Dan zie je dat zo aftellen. Ik ga dan zo mee naar waterparken samen met Dorian, want die wil dat altijd doen als we in Dubai waren. Ook, oh, naar het waterpark. Komen we daar naar een waterpark, moeten daar zo wachten op dat groen licht. Go! En dan duwt er nog zo een, gaat er naar beneden. En in het midden één keer... En dan begin ik... En dan hoor ik achter mij al... Go! En dan denk ik... Nee, wacht, wait. En dan begin ik zo te duwen, zo. Ah, zodat ik krap beneden ben. Ik ga er trauma's aan overgehouden. Echt waar. Het is echt akelig. Alleen zo lang op de vlieger zitten voor zoiets. Hebben jullie nog flauwe grappen? Ze hadden gezegd van ze gaan vanavond trainen over flauwe moppen. Dus ik kwam hier binnen en ik heb gevraagd aan Dorian, aan mijn vent, van stuur een keer flauwe moppen door. Ik kan die eens allemaal gaan opzoeken op het internet. Ik zeg van, ik heb geen één. Ik kan dat ook niet zo goed. Hoe noem je een hond zonder poten? Het maakt niet uit hoe je hem noemt. Hij komt ook niet. Wacht, Janoy. Dat stuurt hem dus door. Waarom bouwde Einstein geen muur? Hij had naar Einstein.